En dat is bij Beatrice, want zij regisseert dit zootje ongeregeld of niet? Nou, ze zijn hartstikke zoet. Hier wel, in ieder geval. Ja, ik regisseer. Ja. Wat is het voor stuk eigenlijk? Is het dramatisch of juist een vrolijk stuk of is het van alles wat? Nou, het is vooral een heel vrolijk stuk. Het is gebaseerd op het boek Alice in Wonderland. Dus het heeft een heleboel van de personages die ook in dat boek voorkomen, hebben wij daarin verwerkt. Alleen omdat het al zo'n ongelooflijk oud boek is, hebben wij gemeend dat er wel eens een modernere versie van mocht komen. Dus ze begint niet met een boek in een weiland, maar ze begint op een popconcert. Ah, kijk. Maar het verhaal zelf is nog wel hetzelfde eigenlijk. Dat is min of meer hetzelfde gebleven, ja. Hoe ben je bij dit verhaal kwam? Nou, eigenlijk kwam dat omdat Mechtold van der Loo naar mij toe kwam. Die hadden een plan. Want die is van het orkest, hè? Van het orkest, ja, van het Fries Symfonieorkest. En daar zijn we toen mee gaan bomen. En het script wat er was, hebben wij eigenlijk omgegooid, omgevormd. Omdat ik eigenlijk altijd al in mijn hoofd had dat ik een keer iets met Alice in Wonderland wilde doen. En nou ja... Meteen komt er dan. Ja, dit was een hartstikke mooie kans om het zo te doen. En voor de ingewikkeldste manier, hè? Met een orkestgeerwerkje, het wordt opnieuw gearrangeerd, het moet ook geschikt gemaakt worden op de moderne tijd, maar ook voor deze club natuurlijk. Ja, klopt. Ik heb een heel creatieve man. En die heeft het script geschreven voor ons. Die heeft het boek gelezen en op basis daarvan heeft hij een script gemaakt. En daar spelen wij nu mee. Wat een ongelooflijk volle tijd in zitten. Want eerst met het spel erin, de teksten en hoe doe je dat al je. En dan vervolgens moet je dat nog fine-tunen met dat orkest, neem ik gewoon. Ja, dat is best wel een uitdaging. Ik kan met de kinderen natuurlijk op school wel repeteren. En dat doen we ook elke week. Maar met het orkest erbij is het best wel organisatorisch ingewikkeld. Dus dat moet een paar keer in een weekend. Een paar keer op een avond. We gaan in de vakantie ook met z'n allen op school nog een keer repeteren. Maar dat zijn ook hele leuke momenten. Dus dat voelt niet als werken of zo. Dat is gewoon heel erg gezellig altijd. Even naar je Boerman, hoe vies het ook, Nota? Ja, ik vind het fantastisch. Ik heb vorig jaar ook meegedaan en dan... Nou, ik moest dit jaar weer meedoen, want ik vind het fantastisch leuk om met dit soort projecten bezig te zijn. Een beetje je eigen passies te ontdekken. Heb je veel tekst? Ja, ik heb meer tekst dan vorig jaar en daar ben ik hartstikke blij mee. Jouw carrière zit in de lift. Ja, ik ga langzaam omhoog, klopt. Doe maar dat mooie hotje. Wat voor rol had je? Nou, ik ben de viswachter. Ja. En heb jij veel tekst? Nou, niet heel veel, maar ik ben heel leuk. Ja, dat kan ik garanderen. En is het sowieso leuk om mee te doen? Ik heb er zo lang naar uitgekeken. Ik wou het altijd al doen. Dus ik ben hartstikke blij om er nu in te zitten. Nou, en een combinatie van spelen, maar ook muziek. En zo'n groot orkest, dat lijkt me best indrukwekkend. Ik vind het machtig mooi. Ja, nog niet zenuwachtig dus? Een beetje. Waar ga je met opvieren? In de Grote Hal ook, hè? Ja, in Lindenstein, Beetse-Zwaag, gaan wij de hele boel ombouwen, zodat het eruit ziet als een theaterzaal. En daar gaan we spelen. Ja, 2 keer. Op 20 en 21 januari. Succes alvast. Succes! Ja, applaus voor hemzelf! Als jij, frikkige, strenge en ook best wel valse juffrouw Alice eerst alles naar je toe trekt, de teksten schrijft, de titel bedenkt, de tabellen invult en de illustraties inkleurt, denk je dat ik dan nog zin heb in dat allerlaatste klote klusje? Doe dat dan ook maar lekker zelf! Dat zou ik voortaan zeker doen! Girls, please! We zijn hier om te partyen, niet om te presteren. Laat het los. Chill. Drink wat. Ik kan het niet loslaten. Het zit me tot hier en ik stik er bijna in. Je wilt het niet loslaten. Dat is wat anders. Hoe dan, Simone? Ik heb dat zelf toch niet in de hand? Ik ben wie ik ben. Alice, zusje. Je weet dat ik van je hou, maar wie nooit iets loslaat zit vast. En dat dan zeg maar 1 voorbeeld, hè? Oh, dus nu is er opeens van alles mis met me. Dankjewel. Niet alles. Maar wel wat, Alice? Waarom wil je altijd het hoogste cijfer van de klas halen? Alice, je moet niet altijd als eerste met je vingertje omhoog zitten. Dat is niet relaxed, joh. Alice, dat is juist een beetje kinderachtig. Alice, je hoeft niet altijd perfect gestreken blouses te dragen. Alice, dat is zelfs een beetje oude wijn. Alice, je hoeft niet altijd zo op te scheppen over je boekenkennis bij papa en mama. Alice, dat doen alleen peutertjes. Alice, we kunnen ook lezen. Alice, durf je maar uit je comfortzone te stappen. Alice! Alice!
Deze prachtige woorden zijn mijn geschenk aan je. Misschien moet ik het wat verder uitwerken. Maar nee, daar komt ik nog niet in. Sta op! Sta op! Wat heb ik aan onderdanen die als vloerkleedjes op de grond liggen? Ik prefereer burgers die de belastingen bij elkaar werken. Oh, het is mevrouw de gewezen gravin. Fijn dat je een keer op tijd bent. Een hele fijne dag, majesteit. En heer koning. Dag dames. Dat moet juffrouw Alice zijn. Ik heb van alles over je gehoord. Moet jij niet buigen? Nee hoor. Ik ben oké. Ik ben dus Alice. Aangenaam kennis te maken. Dat zien we nog wel, Alice. Speel je Boerengolf Royaal? Nee, dat heb ik nog nooit gedaan. Nou, jij begint. Maar ik weet helemaal niet wat ik moet doen. Hoor ik daar gelijk al een verliezersmentaliteit? Het idee is dus dat je de egeltjes door de poortjes doet. Hé, egeltje. Zie je dat poortje daar? Als jij daar doorheen gaat, krijg je een verse bak groentesoep. Zelf gekookt. Gedisqualificeerd. Regel 42. Het omkopen van de egels is ten strengste verboden. De belangrijkste regel. Zou het dan niet regel 1 moeten zijn? Alice doet er goed zich niet met interne aangelegenheden te bemoeien. Exie, als jij hier vandaan wilt komen met die lelijke, gepokte rotkop nog op je nek, dan is dit het moment. Bedankt voor het spelen, majesteit. Een hele fijne dag nog. Een studio vol met jonge mensen die spelen, mensen die mijn muziek dwaan binnen. En het gaat al nogmaals om deze vaststelling, alles voor altijd. Dit weer Noorderwien. Leuk dat je erbij was. Na een week ben je er gewoon weer. En wat mij onbelangrijk, nou je keer jongens.